Na jaren met 10.000 mensen of meer voelt de belangstelling dit jaar een beetje aan bij de Iependij van Sportclub Heerenveen. Een reportage van verslagjouwer Roelof de Vries. Nee, dit is net het nieuwe gas van Heerenveen. Maar dit wel. Heerenveen had oorlog weekelien een nieuwe gasmat onleslitten. En daar is de groundsman, oftewel de gasman, Osa Wiesmaai. Ik ben heel erg grutsk. Ja, ik ben heel erg grutsk. Als je eerst hoe er nou, luidt er nou oorlog in. En als je eerst hoe er nou bij luidt, ja, dan ben je dan keel maar één ding weg. Dat is grutsk. Ja. Maar wie dat echt nodig dan, zijn nieuwe gasmat? Ja, hij luidt er nou 4 jaar hierin en ja, het wie nou echt nodig. Ik ben blij dat we die in hebben, absoluut. Dus dan krijg je volgende winter er weer oerheen en misschien wel weer een wie het voor hier en een wie het nou hier. Nou ja, dan mag je blij wezen dat je het nou die in hebt, absoluut. Ja, was wel geen keusgas dan? Nee, ik praat me net op keusgas, Rolf. Nee, dat vind ik helemaal niks. Raar, hè? Op deze Iependij is daarom alles boeten het stadion, maar verschillende activiteiten. Dit binnen net de nieuwe speelsters van het vrouwenteam, maar doen ze resten van TV Oranje. Ben kan een baltje trappen, er binnen luchtkessens. Supportersvereniging kunnen haar presenteren. En bij gelijks de spielersbus is Iepen. 3 nieuwe spelers zetten haar een handtekening. Dit keer live, zodat de supporters dat ik kennen. Dit is de 18-jarige Noor Torsby. Dit is Jordi Buis, oerkamp van NAC Breda. En dit is keeper en jeugdinternational Maarten de Fokkert. Op ziek naar Nijs binnen we vanzelfs ik altijd. Nijs van deze week wie de transfer van Alfred Finn Bokerson. Hoe gaat er vastzitten daarmee om? Zit hij dan te juichen of is hij dan toch een beetje verdrietig? Nou ja, je kunt van 2 kanten geen bezien. Ik bedoel, natuurlijk, Finn Boos is topscorer van Nederland en goalskeeper eerste klas. En dat is schande dat ze niet in voetbal. Aan de andere kant voor hem is het mooi. En voor de club is het natuurlijk prachtig dat we dit succes met een raar aan de konnen. De opkomst volgt mij zo'n 4.000 man wat aan. Maar het Eredivisie voetbal begint alweer over een mannen. Joen, eerst nog maar even rochtje op het WK.